Nou, goeie. Wat heb je een prachtige oranje jas aan met dit mooie waar. Dankjewel. Wat ben je hem al aan het doen? Nee, gasleiding. Kom hier onder de dik terug. En we verderop weer omkappelen. Is de oude gasleiding niet meer goed? Nee, die is niet meer goed. Nee, dat wat nee heet. Moet hier weer op omsluiten. En dan boren we hier onder de dik terug. En dan komen we er verderop bij boven. En dan sluiten we weer om. Dat lijkt me een heel oog heden. Nee, valt mooi hè? Dus de dik hoeft er net helemaal uit. Nee. Jo joggen hier even en dan weet je precies hoe het moet. Ja, zo is het. Hier erin, zet hem al uit en daar weer uit. En hoe werkt het nou precies? Want we hebben dit hokje hier van de gasunie. Wat zit je er nou precies in? Dat gaat van meer van hege druk naar lege druk. En dan wordt het hier even verlegen. Nee. Naar de bewennerstaf, naar de warmte. Want wij willen als bewoners geen hege druk. Nee, dat ken ik niet. Zo de boel ploffen. Dat weet wel zeker. En met hege prijzen dan wat trekt wat meer trouw dan, hè? Maar nou het iedereen het roer dat we net zo volle gas meer gebruiken moeten, maar er komt gewoon nog een nieuwe gasleiding. Nee, de aarde is oud hè. Je moet er wel gas houden, dus het is een stukje onderhoud wat ze toch hier. Wat heb je hier voor moois? Dat is een ontwerptekening, zeg maar. Hoe het komt. Ik sta hier bij de gashokkie. Hier staan we nou. Hier komt dus een boormachine te staan. En die boort hier onder de dik terug. Hier bij het blauwe komen we boven. Hier loopt naar je leiding, die maak je weer klaar. En die trekken we er dan in. Heb je hem nou ook iets van, maar dat gas, uw werk wordt haast een heel iets minder? Nee. We houden heel wat hier een gas. Daar ben we nog net van nou. Nee. En dan komt er wel waterstof erheen. Oh, dus die gasleidingen linksom of rechtsom, we kunnen ze nog wel een tiert gebruiken. Dus we willen nou in principe onpassen voor het waterstof al. De materialen die we gebruiken, die ben ik al toepasbaar voor waterstof. Wat waterstof is de toekomst? Dat wil ik niet, maar stroming, dat denk ik. Ik denk dat de stroomnet er ook niet op toepast is. We kennen wel wollenmachine, maar het slaagt het net. Dat slaat ik niet, maar best 30 hier verder misschien. Als het misschien een keer klaar is. Dus dat zou ik niet zetten. Maar gas bloot wel heel tijd zitten. Nou, succes met gas. Komt wel goed.